Hallo jongens en meisjes. Ik wil jullie graag een samenvatting geven van hoofdstuk 4 geluid. Ik heb even de leerdoelen op een rijtje gezet. Hoe maak je geluid? Hoe maak je hoge en lage tonen? Hoe horen we eigenlijk? Hoe brengen we geluid in beeld? Wat is geluidssterkte en frequentie? En hoe meten we nou dat geluidssnelheid of de afstand? Met geluidssnelheid. Hoe maak je geluid? Geluid, dat is een communicatiemiddel. Daardoor verstaan we elkaar. Maar dat zijn eigenlijk niks anders dan trillingen. Alles wat trilt, dat maakt geluid. En om trilling te maken heb je een bron nodig. Dat noemen we ook wel de geluidsbron. Bijvoorbeeld als wij praten, zijn mijn stembanden geluidsbron. Of een luidspreker is een geluidsbron. Om de geluid te transporteren heb je een tussenstof nodig. Normaal zijn wij gewend aan zuurstof, lucht. Maar water kan ook een tussenstof zijn, of hout kan ook een tussenstof zijn. Dan versta je niet, dan worden die trillingen wat anders en dan versta je, dan hoor je andere geluiden. Maar het is wel een tussenstof. In de ruimte heb je geen tussenstof, dus hoe hard je daar ook scheelt, daar hoor je niks, helemaal niks. En het geluid. Dat komt door de trommelvlies in onze oren. Elke trilling die wordt gemaakt, dat tikt door onze trommelvlies en daardoor krijgen we signaaltjes in onze hersenen. Nou, hier heb ik een tekening gemaakt met trillingen. Als de stoffen heel erg veel op elkaar komen, dan krijg je eigenlijk een trilling. En daardoor transporteert geluid van de geluidsbron naar de oor. We gaan zo meteen verder met trillingen. Maar eerst even geluidssterkte. Geluidssterkte, dat geeft aan hoe hard een geluid is. Muizen hebben een lage geluidssterkte dan een vliegtuig bijvoorbeeld. En dat geef je aan met decibel. Normaal als wij praten, praten we ongeveer tussen de 40, 80 decibel. En als het boven de 90 decibel is, dan krijgen we schade aan ons oor. En dat decibel, dat afkort je met dB, met grootletter B en een kleinletter D. Vergeet dat niet. Frequentie. Dat zijn de aantal trillingen per seconde. Dus je hebt een trilling dat in 1 seconde gaat, dan heb je 1 trilling. Maar als je meerdere trillingen hebt in 1 seconde, dan heb je een hogere frequentie. Frequentie, dat geeft niet aan hoe hard een geluid is, hoe goed je dat hoort of iets anders. Nee, het geeft aan hoeveelheid geluid je per seconde krijgt. Dat gebruiken ze heel vaak in de natuurkunde om andere formules te kunnen berekenen. En dat frequentie, dat geef je aan met hertz, afgekort met Hz. Nou, geluidssnelheid, daar gaan we verder mee berekenen. Maar de geluidssnelheid, dat is een constante, dus dat verandert nooit. En dat is 343 meter per seconde. Als eerst wil ik jullie uitleggen hoe je je rekenmachine instelt. Want ik heb tijdens een les gemerkt dat heel veel mensen, heel veel leerlingen, op wetenschappelijke notatie de rekenmachine staat. En dan wordt het onduidelijk voor jullie. Dus beter kan je voor de toets al dat één keer veranderen. En dan is het voor altijd
Goed gezet. Ik heb een YouTube-film met uitleg daarbij. Graag even luisteren. Ik zet het geluid even aan. Zien we dat gewoon het eindige getal weergegeven wordt, zonder wetenschappelijke notatie. Mocht je er nou hebben. Dus wat je doet is 3 keer op een mode drukken en daarna op 2. En vervolgens krijg je cijfers achter de komma. En niet keer 10 tot de macht min 4 of dat soort getallen. Als je dat hebt gedaan, dan kunnen we verder naar rekenvaardigheid. Nou, een van de rekenvaardigheden die we hebben geleerd is trillingstijd aflezen. Nou, wat was nou een trilling? Een trilling was eigenlijk een proces waarbij 360 graden draait. Dus we hebben hier bijvoorbeeld een trilling die begint en dan hebben we hier, dat is 180 graden, een half rondje, en dan gaat het nog een half rondje, 360 graden. Dus dit van hier naar hier is één trilling. En hoeveel tijd gaat er af? Nou, het begint bij 0 milliseconden en het gaat naar 5 milliseconden. Dus 5 milliseconden, en milliseconden dat komt hier vandaan, ms, 5 milliseconden heb je nodig voor 1 trilling. Nou, dat kan je omrekenen naar seconden. Even een rekenmachine pakken. Hoe reken je dat om naar seconden? 5 milliseconden gedeeld door 1000. Dat is 0,005 seconden. En waarom gedeeld door 1000? Stel je voor, we nemen meters. Als je van millimeter naar meter gaat, dan doe je ook gedeeld door 1000. Dus hier ook van milliseconden naar seconden doe je gedeeld door 1000. Dus 5 gedeeld door 1000 is 0,005 seconden. Nou, dat was een rekenvaardigheid. De andere is frequentie berekenen. Dat gaat volgens een 5-stappenplan en tijdens de toets wil ik die 5 stappen ook zien. Daarvoor krijg je punten. Als ik dat niet zie, maar alleen een antwoord of alleen een berekening, dan gaat er heel veel punten af. Wat wil ik zien? Ik wil de gegevens zien. Dus welke gegevens komen in het verhaal? Wat wordt er allemaal verteld? Vervolgens de gevraagde. Wat wordt er nou gevraagd? Wordt de afstand gevraagd? Wordt de frequentie gevraagd? Wordt de trillingstijd gevraagd? Geef dat aan. Vervolgens schrijf je de formule en daarna komt de berekening. En uit de berekening komt een antwoord en vergeet nooit en nooit de eenheid. Anders stel ik een fout. Frequentie, dat bereken je met frequentie is 1 gedeeld door trillingstijd. We hebben net, heb ik verteld hoe je trillingstijd afleest. En als je dat 1 gedeeld door dat trillingstijd doet, in seconden, dan heb je de frequentie. Ik ga even een voorbeeld doen uit het werkboek. Nou, hier heb ik een opdracht. Een stemvork heeft een frequentie van 440 Hz. Bereken de trillingstijd van een toon met 440 trillingen. Ik neem even een ander voorbeeld waarbij niet de trillingstijd, maar de frequentie. Oh, dat heb ik niet meegenomen. Dat is een vraag ervoor, vraag 8. Ik open het even op mijn werkboek. Vraag 8.
Vraag 8. De trillingstijd dat wordt weergegeven met 0,001 seconde. Gevraagd is de frequentie van deze toon. En dan schrijven we de formule op. Frequentie is 1 gedeeld door trillingstijd. En berekening 1 gedeeld door 0,001. Dus de 0,001 dat komt van de trillingstijd. En het antwoord is 1000. Dus 1000 Hz hertz. Oké. Trillingstijd, dat is eigenlijk het omgekeerde formule. De trillingstijd breek je door 1 gedeeld door de frequentie te doen. Dan moet de frequentie wel aangegeven zijn. We gebruiken weer de vijfstapplan gegeven. Ik open even een opdracht. Vraag 9. Een stemvork heeft een frequentie van 440 hertz. Bereken de trillingstijd van de toon met 440 trillingen. Dus de hertz is weergegeven 440. Ik open even de antwoorden. Ja. Frequentie gegeven is 440 hertz. Gevraagd. Wat is hier gevraagd? Bereken de trillingstijd. Dus trillingstijd moet je berekenen. De formule. Trillingstijd is 1 gedeeld door frequentie. Dat is een formule. Dat staat gewoon vast. En daarna schrijf ik de berekening op. Trillingstijd is 1 gedeeld door 440. Dat 440, dat komt van hier. Frequentie is 440 hertz. En dat 1, dat staat gewoon vast in de formule. 1 gedeeld door 440. En dat is 0,0023. En de trillingstijd, dat geef je aan met seconden. Dus S. 0,0023 seconden. Dat was het rekenvaardigheid van frequentie. Maar je hebt ook nog een formule en dat is afstand is geluidssnelheid keer tijd. Dus V, sorry, S is V keer T. S, dat is afstand. V, dat is geluidssnelheid. En T, een kleine letter T, vergeet dat niet. Grote letter T, dat is trillingstijd. Maar kleine letter T, dat is tijd in seconden. Dan volgen we weer het vijfstappenplan. Even een voorbeeldje pakken. In het werkboek. Vraag 13. Het begint te onweren. Je ziet een bliksem en 9 seconden later hoor je de donderslag. Bereken hoe ver het onweer nog bij je vandaan is. De gegeven, wat is er hier allemaal gegeven? Je ziet hier 9 seconden staan, dus de kleine letter t is weergegeven. Tijd, dat is 9 seconden. Vraag 13 was dit. De tijd, dat was 9 seconden. En de snelheid, dat is een standaard snelheid van een geluid. Dat is 343 meter per seconde. Dat moet je uit je hoofd weten. Wat is er gevraagd? Hoe ver is het onweer nog van, bij je vandaan? Nou, hoe ver? Dat geeft eigenlijk aan dat je een afstand moet berekenen. Dus het letter S. Je kan formules schrijven met een formule, met symbolen, maar je kan het ook met woorden schrijven. Afstand is snelheid keer tijd.